there's those gegeven. moments, Daar waren wat momenten. but they're still small in comparison to what we will be. Maar het is nog steeds klein met vergelijking met hetgene wat het zal zijn. I want to know the God that I'm going to know. En ik wil die God kennen die ik zal kennen. I have a partial understanding through the gospel, En ik heb een gedeeltelijk begrip door het evangelie. but it's going to be great. Maar het zal groter zijn. Now, in this passage, En in deze tekst, this is where we have this term, Jehovah Jireh. en dat is waar we die term hebben, Jehovah Jireh. Now, here again, you don't understand it, En hier nogmaals, je begrijpt het because niet. that song says, God my provider. Want dat lied zegt, God mij voorziener. That's not what Hashem Yireh means. This is not what Dat is niet wat the Hebrew says. het Hebreeuws eigenlijk zegt. It says that God is a God who sees. En het zegt, God is een God die ziet. He sees. Hij ziet. The term El Roi is the term God who is my shepherd. En de term El Roi is de term, betekent God mijn herder. Now, it sounds the same, En het klinkt hetzelfde, but it's still different. maar het is anders gespeld. They both begin with that resh, Ze beginnen beide met de resh. but the next major letter Maar het volgende, de letter, in the term to see, in de term om te zien, it's the letter Aleph. dat is de term Alef. El Roi is an Ayin. El Roi is een I. They sound identical, Ze klinken hetzelfde, but spelling makes all the difference. maar het spellen is anders. So we see here that God is the God who sees. Dus we zien hier dat God een God is die ziet. He knows what you're going through. Hij weet waar je doorheen gaat. Nothing that you're suffering, Niets wat je lijdt, God is unaware of. is God daar onbewust op. He is watching everything that's going on in your life. Maar hij let op alles wat er gaande is in je leven. Both those painful things Zowel de pijnlijke dingen and your faithfulness. en zowel als je getrouwheid. The writer of Hebrews says this. En de schrijver van Hebreeën zegt dit. God is not unjust, which means he's just. Hij zegt, God is niet onrechtvaardig, dat betekent dat hij rechtvaardig is. He's not going to forget, he's going to remember Hij zal niet vergeten, dus hij zal herinneren all your good deeds. al je goede daden. He sees everything. En hij ziet alles. And he responds always En hij reageert altijd correctly. correct. At the right time, Op de juiste tijd. for the right reason. Om de juiste reden. Now, we've talked or had mentioned Job referred to a few times. En wij hadden eerder al opgenoemd Job. Read that book. Lees dat boek. You'll find that Job suffered greatly. Je zal zien dat Job groot heeft geleden. God restored him. We know the last En chapter. God heeft hem hersteld. Wij kennen de laatste hoofdstuk. But Job never found out in this body why. Maar Job heeft nooit in dit lichaam geweten waarom. What God does in you and through you. En wat God in jou doet en door jou. Why he lets you suffer. Waarom hij je laat lijden. You may never find out. Misschien kom je er nooit achter. You don't have to find out. Je hoeft er ook niet achter te komen. Trust him. Maar vertrouw God. He's got a purpose. Hij heeft een doel. And God will not forget. En God zal niet vergeten. He sees. Hij ziet. And when the timing's right, En wanneer de tijd juist is, he's going to restore. zal hij herstellen. Now, I'm going to pause for a moment. En ik zal pauzeren voor een moment. Because we're talking about what festival? Want wij praten over welk festival ook alweer? The Feast of Trumpets. Dat is het feest van trompetten. What's the word in Leviticus chapter 23? Wat is het woord in Leviticus hoofdstuk 23? To remember the sound of that shofar, that trumpet. Om het geluid te herinneren van die trompet, de shofar. Now, remember what happened. En herinneren wat er gebeurde. Abraham's ready to slay Yitzchak. En Abraham die was klaar om zijn zoon te slachten. The angel says, stop. En die engel zegt stop. And what does Abraham do? En wat doet Abraham nou? He's confused. Hij is verward. He's got that spiritual confusion. Want hij heeft die geestelijke verwarring. What do you do at those times? Wat doe je op dat moment? It says that he lifted up his eyes to the heavens. En het zegt dat Abraham zijn ogen ophief naar de hemel. That's seeking God through prayer. En hij zocht God door gebed. And it says he saw from behind him. En hij zag achter zich. Can you see from behind you? Kan je zien van achter je? God revealed. Maar God
openbaarde. Something he could have never have seen in the flesh. Dat is iets wat hij nooit gezien kon hebben in het vlees. What he was up to. Waar God mee bezig was. God had something new. Maar God had iets nieuws. Something different. Iets anders. He wasn't facing the right way. En hij keek niet de juiste kant op. But when we seek God, Maar wanneer wij God zoeken, God can turn us to whose perspective? dan zal God ons richten naar wiens perspectief? Bishop Valley taught us. En Bishop Valley heeft ons geleerd vandaag. We must see things from God's Wij perspective. moeten de dingen zien vanuit Gods perspectief. See, many of us are missing out on the blessings of God. Zie je, velen van ons missen de zegen van God. We think that God's going to provide what we've asked for, Wij denken dat God zal voorzien waar wij om hebben gevraagd. and He does. En hij doet het ook. But we're looking for it in a different way, Maar wij zoeken op een andere manier. and we don't see. En wij zien het niet. It's good to bring our petitions, our Maar supplications het is before goed God. om onze smeekbedes voor God te brengen. Onze verzoeken. But don't tell Him how to meet them, to fulfill them. Maar vertel God niet hoe ze te ontmoeten. We get so tunnel vision on what we think God's going to do for us. Want wij hebben zo'n tunnelvisie van wat God voor ons moet doen. He's got something better Maar God heeft iets beters. that you can't anticipate. Waar je niet op kan anticiperen. He's going to do something new. En hij zou iets nieuws doen. Something that you could not even conceive. Iets wat je niet eens kon bedenken. So Abraham lifted up his eyes, En dus Abraham hief zijn ogen op. and he saw behind him En hij zag achter zich a provision. een voorziening. A provision for life. Een voorziening voor leven. A provision for the promise of God to be realized in his life. Een voorziening voor beloftes van God om in zijn leven gerealiseerd te worden. For the sake of time, drop down to verse 16. Vanwege de tijd laten we naar vers 16 kijken. And he says, and God is speaking, En hij zegt, God spreekt. he says, because you have basically obeyed my word, my promise, En eigenlijk simpel gezegd, God zegt, omdat je mijn belofte hebt gehoorzaamd. and you did not withhold your son, your only son. En je hebt niet jouw zoon weerhouden, je enige zoon. See, when we're willing to give, Zie je, wanneer wij gewillig zijn om te geven, we're inviting blessing into our life. dan nodigen wij zegen uit in ons leven. He says, because you did not withhold your only son, En omdat je niet je enige zoon weerhouden hebt, I am going to bless you. zal ik je zegenen. And I am going to bless you greatly. En ik zal je grote zegenen. I will multiply your seed as the stars of the heaven, En ik zal je zaad vermenigvuldigen als de ster in de hemel. as the sand which is upon the seashore. En als het zand daar op de oever. And pay attention to the end of verse 17. En let hierop op het einde van vers 17. This is where it gets good. En hier wordt het echt goed. You are going to possess the gates of your enemy. Jij zal de poorten van je vijanden bezitten. Now, you know what that means. En weet je wat dat betekent? When you possess the gates, Wanneer je de poorten van je vijanden bezit, you've won the battle. dan heb je de strijd gewonnen. Having the gates Heb je de poorten, speaks of victory. dan spreekt dat over overwinning. But if you're not willing to be put into the conflict, Maar als je niet gewillig bent om in dat conflict geplaatst te worden, if you're not willing to be open for God to do something new, als je niet gewillig bent dat voor God om iets nieuws te doen, something that you didn't anticipate, iets waar je niet op anticipeerde, you're not going to get his victory. dan zal je ook niet zijn overwinning krijgen. You're not going to be at the gate. Je zal niet daar in die poort zijn, You're going to be outside maar je of zal his will. buiten zijn wil. And you're going to be confused. En je zal verward zijn. You're not going to be able to perceive what the goodness of God is. Je zal niet in staat zijn te ontvangen wat de goedheid van God is, te weten. I want to begin to wrap up. En dus ik wil hier afronden. Here again, the word begin in Hebrew is very different than in English or Dutch. En het woord beginnen is heel anders in het Hebreeuws dan in het Nederlands of Engels. We're talking about the Feast of Trumpets. En wij praten hier over het feest van trompetten. But that's not what it's called today in Judaism. Maar tegenwoordig heet dat niet zo in het Jodendom. I've never heard a rabbi ever call that festival that belongs to God. En ik heb nog nooit een rabbi horen praten over die festival die van God is. By its biblical name. Bij zijn Bijbelse naam.
they always call it by a different name. Ze noemen het altijd met een andere naam. You know what that is? Je weet wat dat is? Rosh Hashanah. Rosh Hashanah. Now, here again, don't answer if you don't want to maybe be a little embarrassed. En beantwoord nog niet voordat je beschaamd staat. I'll just pick on my wife. En ik kies gewoon mijn vrouw uit. I love to embarrass her in public. Ik hou ervan om haar voor schot te zetten. You're afraid of your wife. Question. Geen Rosh vertaling. Hashanah. Rosh Hashanah. How does most people translate that? Hoe vertalen mensen het? The new year. Het nieuwe jaar. Now wait a second. Wait a second. Wacht even. New year is in the spring. Het nieuwe jaar is in de zomer. This is the 7th month. Maar dit is de 7e maand. See, the term Rosh Hashanah Zie je, de term Rosh Hashanah, is only understood by some as New Year. die wordt alleen begrepen als sommigen als nieuwe jaar. Rosh means head or beginning. Maar Rosh betekent hoofd of begin. When a child is born, usually what comes out first? Wanneer een kind geboren wordt, wat komt er meestal? It's the beginning. Het is het begin. And the term Shana, usually translated year. En de term Shana wordt meestal vertaald wordt als jaar. But we're to see who was listening yesterday. En we zien wie er luistert gisteren. The term year is derived from what Hebrew verb? En de term jaar is vanuit welke Hebreeuwse term getrokken? I don't want the Hebrew lashonot, I want the meaning of it. What is it? Ik wil de betekenis daarvan. No one remembers? To change. Te veranderen. See, Rosh Hashanah literally means Rosh Hashanah betekent letterlijk the beginning of change. het begin van verandering. Now, we're almost done. We zijn bijna klaar. Couple more questions. Nog wat meer vragen. I asked you this yesterday. En ik stelde het gisteren. Do you want change? Willen wij verandering? God is able and willing to begin that change now. God is gewillig en in staat om nu die verandering te maken. And that change is going to be an improvement. En die verandering zal een verbetering zijn. Now Bishop Neal said to these ladies down here, En Bishop hier zei tot die dames hier. what you're experiencing now, Wat je nu ervaart, it's not going to be your future. zal niet jouw toekomst zijn. You have a better future. Maar je hebt een betere toekomst. Let me say that a different way. Ik ga het anders zeggen. Ha'atid lachem tishtaper, which means your future Wat hij zei betekent je toekomst. is going to improve. Die zal verbeteren. Why? Waarom? How can we be so sure? Hoe kunnen wij nou zo zeker zijn? Well, the Feast of Trumpets Want het feest van trompetten, is when we remember the sounding of that ram's horn. dat is wanneer wij herinneren het geluid van die ramshoorn. Now, what does the ram horn, when we hear it, tell us? Wat doet de ramshoorn wanneer we het horen? Wat vertelt het ons? That God sees Dat God ziet and He provides. en hij voorziet. And when God provides, En wanneer God voorziet, it always brings about that which is an improvement. dan brengt het altijd datgene wat een verbetering is. I can promise you this. Ik kan je dit beloven. If you have a problem, Als je een probleem hebt something's broken at your house, en iets is gebroken in jouw huis, if you ask me to help you, als je mij vraagt om jou te helpen, I'll make it worse. dan maak het erger. True story, can I fix anything at our home? Dat is echt een verhaal. Kan ik iets maken in ons huis? And every time I think I can, En elke keer dat ik denk dat ik dat kan, I have to call a repairman. moet ik een reparateur bellen. And when I ask, how much is this going to cost me? En dan vraag ik, hoeveel zal dit nou kosten? He says, before or after you did your thing. Hij zei, wil je het weten voor of nadat je jouw ding hebt gedaan? What I do, it gets worse. Wanneer ik het doe, dan wordt het erger. But whatever God does, it's always an improvement. Maar wat God doet, is altijd een verbetering. Don't invite me to help. En nodig mij niet uit om te helpen, Invite God. maar nodig God uit. He's going to make your situation better. Hij zal jouw situatie beter He's maken. going to be an improvement. Hij maakt de verbetering. So when we remember through that hearing of the sound of the shofar, Dus wanneer wij herinneren het geluid van de shofar, we remember what God provided and will provide, dan herinneren we wat God voorziet en zal voorzien, so that we'll have a better future. zodat we een betere toekomst hebben. Now, how much of a better future? Hoeveel dan? Hoeveel beter dan?
Well, die look toekomst. now to 1 Thessalonians Oké, laten we even kijken naar 1 Thessalonicense and chapter 4. en dan hoofdstuk 4. Now, Bishop Valley, we have to have a conversation. En Bishop Valley, we hebben nu een gesprek nodig. I agree with you. Many people believe that the rapture Ik ben het met je eens. Vele mensen geloven dat die opstanding, is going to take place opname, on the Feast of Trumpets. dat het zal vinden op de feest van trompetten. The Bible says no man knows the day or the hour. En de Bijbel zegt niemand kent de dag of de uur. So even though there's people that say that, and you're right, they do. En ook al zijn er mensen die dat zeggen, en je hebt gelijk dat mensen dat zeggen. See, when we look at the spring festivals, Zie je, wanneer we naar de zomerfestivals kijken, of lente, all connected to his first coming. ze zijn allemaal verbonden aan zijn eerste komst. And some people believe the fall festivals, En sommige mensen denken dat de najaarsfestivals, which are all in that 7th month, die allemaal in de 7e maand zijn, are related to his second coming. die gerelateerd zijn aan de volgende komst. Now, I believe some of that. En ik geloof een deel van dat. What do I mean by that? Wat bedoel ik nou daarmee? I believe when we study those fall festivals, En ik geloof dat wanneer we die najaarsfestivals bestuderen, we get revelation about those things that he'll do in the future. dan krijgen we de openbaring van datgene wat hij zal doen in de toekomst. Not necessarily the dates, Niet per se de datums, but it'll give us, the festivals will give us a vantage point, a perspective maar die festivals die zullen ons een voordeel geven, een begrip for what he's going to do. van wat hij zal doen. Now, look here at 1 Thessalonians chapter 4 En laten we kijken naar 1 Thessalonicense hoofdstuk 4 and verse 16. en dan vers 16. It says, "For the Lord himself, En er staat, want de Heere zelf, he will descend from the heavens hij zal uit de hemel sturen with that sounding of the trumpet. met dat geluid van de trompet. And the dead En de doden in Messiah will rise first. die begraven waren, die zullen eerst opstaan. And afterwards, we who are still alive, En daarna, wij die nog steeds leven, we will be taken together with them into the wij clouds zullen met hun opgenomen worden in de hemelen to meet the Lord." om de Heer tegemoet te gaan. Now, what you see here is this in verse 16, En nu wat je ziet hier is dit in vers 16. that there's going to be that sounding of the shofar. Dat zal de geluid zijn van de shofar. Why that sounding of the shofar? En waarom nou dat geluid van de shofar? Because God has provided everything Want God heeft alles voorzien. so that we can see that new body. Zodat wij dat nieuwe lichaam kunnen ontvangen. It's a perfect body. En het is een perfect lichaam. It is a body that represents a perfect improvement. En het is een lichaam dat een perfecte verbetering vertegenwoordigt. And that's why I believe that this festival teaches us about that event. En dat is de reden waarom deze festival ons leert over die gebeurtenis. Not necessarily it's going to happen on that date, Niet per se dat het op die datum zal gebeuren, but we learn about that event. maar we leren over dat event. God is so good. En God is zo goed. What I know is this, Wat ik weet is dit. that I'm going to have an improved body. Dat ik een verbeterde lichaam zal hebben. It is going to be a perfect body Het zal een perfect lichaam zijn. that is designed for eternity in the kingdom of God. Die ontworpen is voor de eeuwigheid in het koninkrijk van God. And we get an Old Testament, an Old Covenant description En of we that krijgen een Oude Testament beschrijving in Exodus chapter 20. in Exodus hoofdstuk 20. You don't need to turn there, Je hoeft het niet op te zoeken, but right after the 10 Commandments, maar net na die dat tiende gebod, we see a vision of Mount Sinai. daar zien we een visie van de berg Sion. The children of Israel are there, De kinderen van Israël zijn daar and God wants to do something. en God wil iets doen. He wants to cause his fear to be upon their face. En hij wil dat zijn vrezen op hun gezicht is. It's an idiom. Het is een gelijkenis. His priorities will be before them. Met andere woorden, zijn prioriteiten zullen voor hun zijn. It means that they'll know his will. Dat betekent zij die zijn wil kennen. Now, hear this, and then we're going to close. En hoor dit en dan ronden we af. Knowing God's will is marvelous. Het kennen van Gods wil is wonderbaarlijk. But there's many times I know exactly what God wants me to do, Maar vele keren weet ik precies wat God wil dat ik doe. but I don't do it. Maar ik doe het niet. I rebel. Ik rebelleer. I'm disobedient. Ik was ongehoorzaam.
But see, God's going to do something great. Maar zie je, God gaat iets groots doen. If you read Exodus 20, Als je Exodus 20 leest, God's going to give us a new reality. God geeft ons een nieuwe realiteit. I will know His will, Ik zal zijn wil kennen and I will not